Jesper van der Bos. Helaas geen overwinning vandaag in de na-competitie om promotie uiteindelijk naar de tweede divisie. Heeft terecht Linde gewonnen hier of vind je dat jullie het hadden verdiend? In ieder geval meer dan dit. Nou, ik denk dat we voldoende kans hebben gehad om vandaag een beter resultaat te behalen. Maar als je niet scoort, dan heb je uiteindelijk terecht met 1-0 verloren. Ja. Want jij krijgt zelf nog een hele grote kans, misschien wel de grootste, vlak voor de goal van Linde. Ja, wat ging er mis in de afronding? Kreeg je niet lekker mee? Wat gebeurde er precies? Ja, de grootste denk ik niet, maar ik kreeg hem op mijn knie en vervolgens laat ik die bal stuiteren en ben ik iets uit balans en kan ik hem niet drukken. Maar zo'n bal moet erin. Maar, Uiteindelijk heel erg balen of niet? Want je staat hier wel met een zuur gezicht. Ja, is de ploeg heel teleurgesteld vooral? Ja, weet je, dat is, je speelt een tweeluik, dus we zijn eigenlijk nu pas in de rust. We moeten ook wel het positieve eruit halen. Ik denk dat als je ziet hoe opgelucht Linde is na deze wedstrijd, dat het gewoon een zwaar bevochten overwinning voor ze was. Dus ja, ik denk dat we wel voldoende aanknopingspunten ook zien om een goed resultaat daar te halen. Maar ja, dan moet je wel doelpunten gaan maken en daar hebben we het vandaag laten liggen. Ik denk dat we hebben volgens mij 3 wedstrijden het hele jaar niet gescoord. En daar is er vandaag 1 van. Dat is wel heel zuur dat het op het belangrijkste moment dat net niet gaat. Want ja, je staat volgens mij 5 keer in de 5 meter om een bal af te drukken. En als 5 keer de voet van de keeper erbij zit. Volgens mij hebben ze 1 keer op goal geschoten. En dat is gelijk zo'n zwabbe bal en die bal gaat er zo in. Ja, dat is gewoon... Het is gewoon heel zuur. En toch naast de kansen, het leek ook wel wat slordig aan beide kanten, wat zenuwachtig. Is dat omdat het seizoen gewoon heel lang is of wat is de verklaring daarvan denk je? Ja, ik werk zelf bij ADO Den Haag en die jongens zijn al 3 weken met vakantie. En, ja, dat is gewoon, het is een lang seizoen, maar daar heeft Linde ook last van. Maar de laatste weken zitten wij juist in een flow. Dat wij, ja, het maakt eigenlijk niet uit welke tegenstander er komt, we vechten ons eigenlijk wel doorheen. En, vond ik vandaag ook wel goed gaan. Zeker de eerste 25 minuten was van onze kant erg goed. Zetten we de tegenstander onder druk, legden we ze onze wil op. Maar ja, uiteindelijk sta je toch met lege handen. Dus we moeten het daar proberen te repareren. Ja. En jullie zijn een club waar juist iets minder geïnvesteerd wordt nu. Jullie pakken periode 7e in de competitie. En dan doen jullie het zo goed in de na-competitie. Is dat verrassend of verrast dat jullie zelf helemaal niet? We weten wel dat we hier goede spelers hebben lopen. Als je vorig jaar kijkt, Scheveningen stond onderaan ergens na de eerste periode. En die gaan winnen en die bakken de derde periode en die promoveren naar de tweede divisie. En doen het dit jaar ook gewoon prima. Dus ja, ik denk dat het niet onlogisch is dat de ploeg die de derde periode wint het goed gaat doen in de na-competitie. Maar ja, goed gaat doen. Voorlopig hebben we vandaag 1-0 verloren en moeten we alle zeilen bijzetten om te repareren. Ja. En hebben jullie eigenlijk wat te zoeken, denk je, in die tweede divisie? Als je Linde nu ziet, is niet een ploeg wat heel ver van jullie af ligt. Maar als je verder die ploegen bekijkt, heb je daar wat te zoeken als ASWH? Als je de uitslagen van het afgelopen jaar van ons erbij pakt, hebben we het goed gedaan tegen al de bovenste ploegen. Als wij een ploeg tegen ons hebben die goed voetbalt, dan voetballen wij gewoon goed mee. Dat heb je in de afgelopen 6-7 jaar dat ik hier zit, heb je dat ook gezien. We hebben goede resultaten geboekt tegen IJsselmeervogels, tegen Spakenburg, tegen Katwijk. Dus... Ja, wij hoeven voor niemand bang te zijn. Dus of we wat te zoeken hebben in de tweede divisie, denk ik zeker. Maar voorlopig moeten we nog 2 doelpunten verschil winnen daar. Ja, toch, maar het is natuurlijk dichtbij. Dus over dat scenario denk je ook na. Denk je dat de club daar wel klaar voor is? Qua faciliteiten en je moet natuurlijk allemaal aan regels voldoen als je hoger gaat. Aan welke regels dan? Ja, je moet een aantal contractspelers hebben natuurlijk. Ja, maar volgens mij is dat nu ook al. Volgens mij... Kan je 11 spelers opstellen en moet je gewoon zorgen dat je 1 doelpunt meer maakt tegen je tegenstander. Dat is in de tweede divisie niet anders. Dus jij ziet het al zitten? Nou ja, tuurlijk. Ja, jij vraagt mij of de club er klaar voor is. Ja, we hebben 25 spelers met de selectie, dus genoeg spelers om op te stellen. Ja. En dan sta je dus 1-0 achter. Je zei al zelf, het is eigenlijk in de rust. Er zijn natuurlijk in het voetbal dit seizoen wel meer gekke dingen gebeurd. Wat is dan je tactiek als je 1-0 achter staat? Is dat precies hetzelfde als nu of gaan jullie afvallende accenten leggen? Ja, nogmaals, als je vandaag ziet hoeveel kansen we toch gecreëerd hebben, dan denk ik dat we niks anders hoeven te doen. Alleen de ballen moeten tegen de touwen en niet tegen de voet van de keeper. En dat is het enige wat we volgende week anders moeten gaan doen. En de druk ligt er eigenlijk nog meer op. En ik weet zeker dat Lundi hier de bus instapt en denkt van het is er net aan goed gegaan. Dus ik weet zeker dat zij er niet gerust op zijn. En we gaan er gewoon alles aan doen om toch een resultaat te halen in Linde. En ligt de druk dan gewoon bij Linde? Is dat wel lekker uiteindelijk nu met die uitgangspositie? Ja, wat je zegt, wij zijn 7e geworden. Nu we er zijn, willen we ook resultaat halen. Maar we hebben geen iets van wat voelt als moeten.
En ik denk dat Lienden, ja, komt uit de tweede divisie, is altijd een toonaangevende club geweest in het amateurvoetbal. Ja, die vinden dat ze daar moeten horen. En ja, AZWA mag erheen en Lienden moet er misschien blijven. Dus ja, we gaan het daar zien. Ja. En dan voor jou persoonlijk dingetje, jij wilde heel graag naar Barendrecht. Dat ging uiteindelijk niet door. Hoe staat dat ervoor? Ga jij blijven en ja, hoe zie je dat voor volgend seizoen? Ik heb aangegeven dat ik om de prijzen wil spelen, want ik vind dat ik een speler ben die, die bij een club wordt te spelen die om de prijzen speelt. En daar heeft ASWH en het team eigenlijk gelijk gehoor aan gegeven, want volgens mij spelen we nog ergens voor. Dus dat zit helemaal goed voor volgend seizoen? Zeker weten.